kom erbij, met jouw vriendjes reuze blij. Snuffy, Knorretje en Boris Beer. Kijk, ook Betje is er weer. Lekker buiten, iedereen, niemand blijft alleen. Nijntje, een lief klein konijntje. Nijntje, een pinker konijntje. Nijntje, knuffel konijntje. Nijntje, kijk mee. Nijntje op vakantie. Het schooljaar is afgelopen en de grote vakantie begint. Nijntje en haar vader en moeder gaan op vakantie. Nijntje kijkt op de kaart om te zien waar ze naartoe gaan. Vorig jaar gingen ze op vakantie naar de zee. Dit jaar gaan ze naar de bergen. Moeder Pluis zegt: "We moeten ook warme kleren inpakken." "Waarom?" vraagt Nijntje. "Het is toch zomer?" "Dat zul je wel merken, Nijntje. Het is een verrassing." Vader Pluis maakt de auto klaar voor de lange reis door de bergen. En daar gaan ze. Over mooie heuvels. Door het bos. En omhoog de bergen in. Nijntje merkt dat het steeds kouder wordt hoe hoger ze in de bergen komen. Ze stoppen op een mooie plek en ze trekken hun warme kleren aan. En als ze nog hoger komen, ziet Nijntje zelfs sneeuw liggen. "Dat is raar," zegt Nijntje. "Sneeuw in de zomer?" "Ja, Nijntje," zegt moeder Pluis. "Hoe hoger je in de bergen komt, hoe kouder het wordt. En op sommige hele hoge bergen blijft de sneeuw liggen." Als ze op de top van de berg aankomen, ligt er overal sneeuw. "Zullen we in de sneeuw gaan spelen, net zoals in de winter?" vraagt Nijntje. "Ja, wat een goed idee, Nijntje," zegt vader Pluis. Nijntje en haar vader en moeder maken een sneeuwpop. En ze gooien sneeuwballen. Ze hebben veel plezier. Dan is het tijd om verder te gaan. En hoe lager ze komen, hoe warmer het weer wordt. Eindelijk komen ze bij een prachtig meer. "Hier gaan we kamperen," zegt moeder Pluis. "Kijk eens, Nijntje, wat daar in het water ligt." "Nog een verrassing," roept Nijntje. "Eerst de sneeuw en nu een boot. Ik vind het nu al een leuke vakantie." Moeder Pluis maakt de kampeerplek in orde. En Nijntje en vader gaan naar de boot. Ze klimmen in de boot. En ze roeien een rondje op het meer. Als ze terugkomen, ziet Nijntje dat moeder Pluis een kampvuur heeft gemaakt en lekkere soep. "Oh, dit wordt echt een fantastische vakantie," gilt Nijntje. Boris stuurt de boot voorzichtig langs de ijsbergen en vaart heel rustig de haven in. Terwijl Boris de boot vastlegt,
kijkt Barbara hoe Nijntje haar eerste stapjes op de Noordpool zet.